Kamente, kami di ba live stream, Hallelujah. buong bini, ikabidi pa iruan ang pulanta parang rato, nos fue alaba y glorificanos buen Dios, y manera su palabra tavisa, grita con alegría na Señor mundo enter, que tremendo oro nos fue grita na Señor, sirve Señor con gozo, vine su presencia con cantica nan glorioso y que ducha de noche. A noche nos fue alabar y glorificarnos con Dios y más aún que nos fue recibir por de su trono de gracia. Aleluya. Oh, danke mi buen Dios. Danke Tata Santo. Babo presencia me medio de nos. Nos adonamos referencia. Paso a vos merecer. Para alabar y glorificar. Tú me vas a lograr, mi buen Dios. Llena el lugar que con Espíritu, mi buen Dios. Toca a cada uno, mi buen Dios, hoy noche. Y mamientes palabras te voy a predicar. Corazón lo voy a tocar y llenar por medio de vos Santo Espíritu. Nuestra bendición de noche aquí. De precioso nombre de Cristo Jesús. Aleluya. Danke, Señor. Háganos de Señor un fuerte aplauso.
con vos, Señor. Agora noite nós está bem, Senhor. Aleluia. Com humildade. Por meio de sangue de Jesus Cristo. Nós por bem dilante, Senhor. Nós por oferecer nos corações, Senhor. De maneira sacrifício vivo, santo. Como te gusta, Senhor. Crea de mí corazón limpio y con espíritu nuevo y fiel de mi Padre. No tira mi leo por presencia, no quita vos espíritu, crea de mí un corazón limpio. De mí un corazón limpio y con espíritu nuevo y fiel de mi Padre. No tira mi leo por presencia, no quita vos espíritu, crea de mí un corazón limpio. Manera quita mi picana, purifica mi corazón y lo vida limpio. Así mi mente goce alegría, quita mi liquidana, crea de mí un corazón limpio. Manera está por mi west. Atame aquí, Señor, atame aquí, Señor, víctima ser vivo, cambia mi corazón, atame aquí, Señor, dame aquí. Dame aquí, Señor, dame aquí, Señor, permíteme ser vivo, cambia mi corazón, dame aquí, oh, viste un día más, dame aquí. Atame aquí, Señor, atame aquí, Señor, permíteme ser vivo, cambia mi corazón, atame aquí, Señor. Oh,
crea mi leão foi boa presencia, no quita vos espíritu, crea de mí un corazón limpio. Señor, atame aquí, Señor, atame aquí, mi temester vivo, cambia mi corazón, atame aquí. Atame aquí, atame aquí. Oh, atame aquí. Yes. Mi temester vivo, cambia mi corazón. Atame aquí. Atame aquí, atame aquí, Señor, atame aquí, Señor, mi temester vivo, cambia mi corazón, atame aquí. Cambia mi corazón, atame aquí, Señor. Señor, mi temester vivo, Señor, mi temester vivo, turorabai, turorabai. Señor, mi temester vivo, Señor, mi temester vivo, turorabai, turorabai. Temester vivo, Señor, mi temester vivo, turorabai, turorabai.
serdivo, Señor, mi ti me serdivo, turorabai, turorabai. Mi Dios davo mi ti mester, pavona mi direction, turorabai, turorabai. Lo mi resplandebo amor, cue luz divo esplendor, turorabai, turorabai. Davota mi fuente, davota mi escudo, mi baluarte, mi barranca fuerte, abota mi fuente, abota mi escudo, mi baluarte, mi barranca fuerte, abota mi fuente, mi fuente, abota mi escudo, mi baluarte, barranca fuerte, abota mi fuente, abota mi escudo, mi baluarte, mi barranca fuerte. Señor, mi ti me serdivo, Señor, mi ti me serdivo, turorabai, turorabai. Señor, mi ti me serdivo, Señor, mi ti me serdivo, turorabai, turorabai. Mi Dios davo mi ti mester, mi mester pavona mi direction, turorabai, turorabai. Mi resplandebo amor, cue luz divo esplendor, turorabai, turorabai. Abota mi fuente, abota mi escudo, mi baluarte, mi barranca fuerte, abota mi fuente, abota mi fuente, abota mi fuente, abota mi escudo, mi baluarte, mi barranca fuerte, abota mi fuente, abota mi escudo, mi baluarte, mi baluarte. Abota mi fuente, abota mi escudo, mi baluarte, mi barranca fuerte. Abota mi fuente, abota mi escudo, mi baluarte, mi barranca fuerte.
protección. Y te aseguro en vos, Señor, y por confiar en vos, Señor. Outro digno de alabanças, não tem outro digno de adoração, não tem mais. Não tem nenhum poderoso maneira vossa. Digno botar, Senhor, santo botar. Santo, holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy. Vai, iglesia. are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb.
are holy. You are holy. You are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. You are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. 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 Amen. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. Greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. Stronger than the strongest. You are higher, you are greater. You are bigger. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater. You are bigger. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. Jesus. At the center of it all, it's you that I see. It's you that I see. Jesus. Déjanos adorar, Señor. Nos adoramos, Jesucristo. Nos alabamos nombre. Nos adoración te llena el lugar. Sobra bota bota poderoso. No tiene manera vos.
alabo. Cristo, Cristo, bendición a su nombre. Cristo, Cristo, adoré. Cristo, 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 maravilloso. Cristo, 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 no tem maneira, vos Senhor. Alto y elevado está, Señor, nos Rey, nos Señor, nos Salvador. Cristo Jesús, oh Cristo. Cristo, Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Cristo, Oh, nos alabamos, mi buen Dios. Nos glorificamos, mi buen Dios. Cristo, A vos mereces alabar en el momento, aquí, mi buen Dios. Cristo, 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 aleluya, aleluya. Sea alabado, mi buen Dios. Sea glorificado, mi buen Dios. A vosotros el trono que mira vos merecer, mi buen Dios. Nos alabamos, nos glorificamos, Señor. Nos amamos por delante. Nos donamos tu reverencia. Cristo, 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 aleluya. Sea alabado y sea glorificado, mi buen Dios. Cristo, Cristo, Alabado, buen Dios. Cristo. Alabado, buen Dios. Él merece alabar y glorificar. Cristo, Cristo, aleluya. Sea alabado, mi buen Dios. Sea glorificado. A vos me seré tan arriba del trono, mi buen Dios. Danke, mi buen Dios. Danke, Tata Santo, por lo cual vos te mereces. Danke, mi buen Dios, por todo lo cual conoces una agua como mereces. Aleluya. Sea glorificado y sea alzado, mi buen Dios. No está alabado y no está glorificado. No está coronado como Dios, sirva tu Dios, oh, aleluya. Sea alabado y sea glorificado, mi buen Dios. Aleluya. Cristo, Cristo, Cristo. Oh, que bom botar. Não está alabado. Não está seguir glorificado em tua circunstância. Mas a você merece de estar alabar e glorificar. Aleluia. Danke, meu bom Deus. Danke, Senhor. Amém e amém. Nós podemos tomar assento. Aleluia. Que tremendo que Deus está que ora nós vamos alabar nos bom Deus. Glorificar nos bom Deus. Sem nada tastroba-nos. Nada não te mais destroba-nos para nós alabar nos bom Deus. Aleluia. Talvez aí nós temos tua referência. Aleluia. Danke, meu bom Deus, que nós não temos vergonha para vir delante, para nós alabar e glorificar em liberdade. Para sobra, é som que Deus ha se liberta de verdade. Aleluia. Danke, Senhor. Que tremendo em noite romana, que nós podemos receber a noite. Nós também receber de nós bom Deus. Tudo o qual que tem. Coisa que nós necessitamos, abre nosso coração, que nós podemos receber de nós bom Deus. Laga nós do nosso Cristo aplauso.
Dank u, Senhor. Bom merecer. E a noite nós temos predicador, pastor, que vai servir nós a noite. E nós que bendicem para o começamento disso. Lieutenant Clemens Marinos, com sua casa, com a Charissa, que vai traduzir a noite, lá que nós recebemos com aplauso forte. Aleluia! Dank u, meu bom Deus. Welkom, broeder. Halleluja. Zegen. Halleluja. Het is een geweldig voorrecht om hier vanavond te mogen zijn. É gran privilégio para mim estar aqui na noite. Het is altijd weer fijn. Het is even geleden dat ik samen met mijn vrouw zo gediend heb. Tá opi tempo passar com a me para aqui na junto comigo sa. God is goed. Eu está bom. Halleluja. Ik wil ook de pastor Marlon danken dat ik mag spreken voor het voorrecht. Eu quero agradecer pastor Malon também comigo por essa palavra, é um privilégio. Amen. Het is een geweldig voorrecht als je het woord mag brengen. É gran privilégio ora para compartilhar a palavra de Deus. Halleluja. Amen. Amen. Kijk even naar de persoon naast u. Welke persoon bandi bo? Dan zeg je bent in de juiste plaats. Você botar na lugar correto. Je zult anders weggaan als dat je gekomen bent. Bota by de uma maneira diferente que o lugar Amen. We kunnen een beetje vrij zijn in het huis van de Heer. Amen. Amen. Senhor, nós precisamos de livre, amen. Of een beetje vrij, we zijn helemaal vrij Nós in estamos Hem. completamente livres de Deus, amen. Halleluja. Aleluia. Yes. Ik ben opgewonden voor de Heer. Me dá o excitar para Cristo, para o Senhor. Halleluja. Wilt u met mij meegaan naar het boek Hebreeën, hoofdstuk 11, en dan lezen we vers 6. Lá nos banda em Hebreu 11 e nós lemos versículo 6. Yes. Hebreeën is helemaal een beetje achterin. Als u daar bent, mag u amen zeggen. Diz amém, ora chega. Halleluja. Amen. Er staat in vers 6. Tem versículo 6, Hebreu 11, versículo 6. Yes, zonder geloof is het echter onmogelijk God te behagen. Want wie tot God komt, moet geloven dat Hij is. En dat Hij beloont wie Hem zoeken. Hebreu 11, versículo 6. Se gente não está querendo em Deus, está impossível para errar se o que Deus quer. Para sobre isso que vai cerca de Deus, mas ter querer que eta existir e que eta recompensar, es não que está busque. Zonder geloof is het onmogelijk om God te behagen. Sem fé está impossível. U moet geloven dat Hij het kan doen. Vamos ter querer que é por. In uw situatie in uw leven Em tua situação de vida, moet u geloven dat God het kan doen. vamos ter querer que Deus por, Deus está capaz. Voor die persoon die u tot Christus wil leiden, É pessoa que boquei na Cristo. die persoon heeft op dit moment misschien helemaal geen geloof. No momento aqui quizás a pessoa não te quer. Maar u hebt dat geloof Pero wel. a você tem te quer. En als je tekort heeft aan geloof, dan zegt de Bijbel, laten we hem daarom E se vragen. você carece nesse, a Bíblia te diz que você tem que pedir ele. Amen, maar er staat ook, hij is een beloner. Tá para também que é te recompensar. Halleluja, amen. Amen. Ja, hij is een beloner. É te recompensar. Hij is een beloner voor degenen die hem zoeken. É te recompensar é não que te busque. Of een andere vertaling zegt, die hem ernstig zoeken, die moeite doen om hem te Outra zoeken. tradição te diz, é não que te busque verdadeiramente. Als u aan het bidden bent, Se você ora, en u vindt het moeilijk, als u aan het vasten bent, e ora você tem ayuno, você é en u difícil. vindt het moeilijk, weet dan dat hij een beloner is. Você é difícil, você sabe que é te recompensado. En als mensen u afwijzen Ora é rechazado, en dat helemaal niet fijn voelt, e você não te sente duche. weet dan Sa, dat hij een beloner is. sa que é te sungo te recompensar. Hij weet wat het is om afgewezen te Mas é worden. sa que quando não fica o do rechazar. Hij kent het. É conhecer sei. Maar het beste is, hij is een beloner. Hij heeft een goed plan Pero voor a u. melhor para nós saco é te recompensar. Hij heeft geweldige gedachten over u. Seu pensamento não riba bota bom. En dan wil ik even met u gaan lezen in de eerste psalm, psalm 1. Lá que nós vamos em Salmo 1, é primeiro Salmo. En dan lezen we even 3 tot en met 6. Nós lemos o versículo 3 até o 6.
Psalm 1, 3 tot en met 6. Salmo ng 1, 3-6. Want hij zal zijn als een boom geplant aan waterstromen, die vrucht geeft op zijn tijd, waarvan het blad niet afvalt. Al wat hij doet zal gelukken. Maar zo zijn de goddelozen niet. Die zijn juist als het kaf dat de wind wegblaast. Daarom blijven de goddelozen niet staande in het gerecht. De zondaars niet in de gemeenschap van de rechtvaardigen. Want de Heere kent de weg van de rechtvaardigen, maar de weg van de goddelozen zal vergaan. Salmo ng 1, 3-6. E parse palo, planta canti awa, kutado na fruta na su tempo, su blachi ng nota marchita, kiko ku ehasi etabona. Mamalhende nota sina, nanta bagas ku viento ta supla. Malhende nota resisti hora de juicio, ni pecador na reunião de gente justo. Senhor ta cuida, caminda de bom gente, mas es de malhechor ta sin salida. Halleluja. Ik weet niet waar u was toen u tot geloof kwam, Minosa unda abotata ora boa bini na Cristo. maar ik weet dat mijn weg was een goddeloze weg. Pero misa kue caminda ku ami tabata kana tabata uno sin Dios. Het was een weg van feesten, E tabata caminda ku di fiesta. wereldse dingen doen. Kos ng di mundo. Roken, drinken, Uma bebe, beetje drugs gebruiken. tige droga. Het was een goddeloze weg. Tabata caminda sin Dios. Halleluja, maar God heeft me eruit gehaald. Aleluia, ela sacame fo. Dus ik weet niet waar u was, maar denk eens even terug. Minosa unda abotata, pero tu momento y pensa. De weg waar u op was een goddeloze E weg. caminda kubo tabata kana riba tabata sin Dios. En het einde daarvan E fin de sei was de dood. tabata morto. Maar de weg van de goddeloze zal vergaan. E caminda de malhechor Bijbel visita sin vida, sin salida. Hey, door alle uitdagingen in het leven moet de goddeloze alleen doorheen. Turcos en vida, se botar sin Dios, botinho bij de naam bosso. Daarom worden ze depressief, E tava sendo vira deprimi. zitten ze in de put. Nanda de abau. Maar God bracht christenen op mijn leven. In mijn leven. Op Pero- mijn pad. Pero Dios a trece cristiano na riba mi caminda. 2 goede vrienden kreeg ik. Dos bom amigo mi tating. En ik zag dat zij iets anders hadden. E mamira ku nanta ba tating algo diferente. Ik zag wel dat ze problemen hadden. Mamira nanta mi tating Ze problema. hadden grote uitdagingen financieel in hun leven. Nanta ba tating reto ng grande financieramente de na vida. Hun vader was failliet gegaan. Mi tata abay fait. En ze waren een groot gezin. Ze hadden 5 kinderen. Nanta abay fait. Nanta ba tating nanta ba família grande ku 5 yu. Voor Nederlands begrip is een groot gezin, hè? Pa família de Holanda ku 5 yu ta grande. Amen. Ze hadden een groot gezin. En ik zag dat zij anders waren. Nanta ba família grande. Mi mira ku nanta diferente. Ik had geen plan. A mi nota ba ting plan. Maar ik merkte dat zij wel een plan hadden. Pero mira ku nang sita ba de un plan. Ze waren met andere dingen bezig dan waar ik bezig Nanta ba ta was. bezig ku outro coisa nang ku ami ta ba ta bezig ku ne. Mijn weg liep dood. Mi caminda ta ba ta lidia na morto. Maar hun weg leidde tot leven. Pero nang caminda ta ba ta iba na vida. Mijn gebed is dat u voor iemand om u heen Mi oração ta pa ku abo pa persona rondo dibo. net zo'n licht mag zijn, zo'n zout mag zijn als zij voor mij waren. Ku bolota manera e luz of manera e salo ku nang ta ba ta pami. Want God wil u gebruiken zodat u het verschil kunt maken in iemands leven. Paso Dios que usava pa boa diferença de vida de persona. De Bijbel zegt als het zout zijn kracht verliest, Bijbel te bisa ores e salo perde su poder. hoe zullen de mensen dan weten? Hoe zullen ze dan de smaak van God kunnen Como proeven? não pos proof, como não pos proof é smaak. Halleluja. Ik hou ervan. Zin papi mensen zeggen, minot in smaak. Ik heb geen zin. Então gostaram do papimento não examine de smaak. Halleluja. Dat iemand aan u mag proeven. Com persona po proof de bo. Hé, er is iets speciaals. E tem algo especial na Er is persona iets aqui. anders met die Tem persoon. algo diferente na persona aí. Die heeft iets wat ik niet heb. E tem algo que a mim não tem. Amen. Amen.
Ze hadden een plan. Não estava a ter plan. Mijn plan was uitgaan. Mi plan estava a fiesta. Mijn plan was andere dingen doen. Mi plan estava a fazer diferente coisa. Maar er zat wel in mij ook die vraag van, hey, is dit dan alles? Pero diep dentro para dentro estava a ter pergunta de mim, essa aqui está tudo coisa? Ik had alcohol nodig om vrolijk te worden. Mi estava a ter mister de álcool para me ter contento. Ik had alcohol nodig om lekker los te gaan. Mi estava a ter mister de álcool para me vir los, para me ter livre. Heel het weekend moest er iets gebeuren. Inteiro weekend algo mister a suceder. Gedurende de week, dinsdag al. Foi de jamars. Dinsdagavond wordt er al gedronken. Foi jamars à noite para começar a beber. Donderdagavond werd er gedronken. Já webs à noite. Vrijdagavond werd er Já gedronken. viernes à noite. Zaterdagavond werd er gedronken. Já sábado à noite para beber. Maar waar leidt het toe? Pero onde está aí babo? Het einde, de Bijbel zegt, is de dood. E fim desse está morto, a Bíblia te avisa. Amen. Het leidt tot niks. E não está aí babo na nada. Ik had geen plan. Mi não estava em plan. Ik leefde bij wat er op mijn pad kwam. Mi estava a biba, de lo qual bini Amen. pedia ei. Maar God is een God die een plan voor uw leven Pero heeft. Deus tem plan para a vida. Amen. Amen. Halleluja. Ik wil even met u gaan naar Romeinen 6. Lá nos van a Romano 6. Want God zegt, ik heb een nieuw leven voor je. Deus te avisa, me tem vida novo para En, vo. amen, de gemeente heet Bidanomo, hè? Amen. Romeinen 6. Maakt niet uit wat mensen zeggen. Não te importa o qual coende bisa. Leraren kunnen zeggen, er komt van je niks terecht. Maestro não bisa, nada não sale dibo. Mensen om je heen kunnen zeggen, er komt van jou niks terecht. Ene na rondo dibo, po aqua bisa, nada não para dibo. Maar zij gaan daar niet over. Pero não nada decidia sei. Amen. Misschien toen je in de wereld was en ze keken naar je. Quizás tem botava de mundo não tava ta wakbo. Inderdaad. E verdade, Dan zien ze daar van hem komt niks terecht. nada mira verdade, vida e nada não sale fo. Een keer, ik had niet gedronken, Dia mino ni bebe e viaja ei. maar ik rende naar school. Pero me acor, me tava da cor bij school. En die leraar die zegt, heb jij gedronken? E a maestra puntra mi ba bebe. Want al mijn zweet, alles stonk naar alcohol. Passou tur mi soda, e tava ta role no alcohol. Amen. Maar Christus heeft ons vrijgemaakt. Pero Amen. Cristo assim nos libera, amen. Halleluja. Romeinen 6, Romano vers 4 en 6, 5. versículo 4 e 5. Wij zijn dan met hem begraven door de doop in de dood. Opdat evenals Christus uit de doden is opgewekt tot heerlijkheid van de Vader, zo ook wij in nieuw leven zouden wandelen. Yes. En 5, sorry. Want als wij met hem één plant zijn geworden, gelijk gemaakt aan hem in zijn dood, dan zullen wij ook aan hem gelijk zijn in zijn opstanding. Que men, por meio de nos bautismo, nós estava a aderar e a morrer junto com Cristo. Para mescos que ela queda lançar for de morto, para meio de poder glorioso de Tata, nós também lo lançar for de morto, para viva vida novo. Amen, wij mogen in een nieuw leven wandelen. Nós temos que viva vida novo. Halleluja. U mag even amen zeggen Não hoor. mag je bisa amen Dat de is niet bezei. verboden. Amen. Amen. We mogen in een nieuw leven wandelen. Nós podemos viver vida novo. Amen. De Bijbel Amen. zegt het oude is voorbij Bijbel te gegaan. dizer que subiu a passar. 2 Korinthe 5 vers 17. Het oude is voorbij E gegaan subiu a passar. en het nieuwe is gekomen. E é novo a chegar. Halleluja. Van de week had ik deze tekst ook in de Connect-groep even gedeeld. En een zuster, halleluja, ze Durante zei, die het heeft me semana- zo geraakt. Durante esse irmãos, mas compartilhei mesmo versículo aqui, den Connect Group. E o irmão abisam, ela toca-me. Ze zei, het oude is voorbij. Ela disse, verdade, que os biel não a passa. Halleluja. Aleluia. Het roken is voorbij. O momento a passa. Het drinken is voorbij. Bebimento passa.
Het leven zonder plan is voorbij. A vida sem plan na passa. Ineens kreeg mijn leven nut. E minha vida, aya, Ah, motivo. amen. Halleluja. God zei, ik heb een geweldige vrouw voor je. Amen. Deus me tinha casal, pabo. Ik heb een plan voor Me jullie. tinha plan para bosso. Ik ga jullie naar Curaçao Me brengen. tinha bosso na Corsal. Ik ga je gebruiken om jeugd te Me leiden. também usava para juventude. Ik ga je gebruiken om te Me evangeliseren. deu usava para Ik evangelizar. ga je gebruiken om de handen op de zieken te Para pôr leggen. man na riba Ik enfermo ga não. je gebruiken om leven te Me deu usava spreken. para a vida. De weg van de dood is voorbij gegaan. E vida de morto a passa. Het plan wat de duivel met u had is E afgelopen. plan que Satanás está em cubo acaba. En God zegt, ik wil je handen gebruiken. E Deus também se que usa bo manang. Ik wil je voeten E que gebruiken. usa bo pia nang. Ik wil je mond E gebruiken. que usa bo boca. Ik wil met je zijn. E que tá cubo. Wat zegt de Bijbel hier? E que a Bíblia também aqui nang. Want als wij met hem één plant zijn geworden. Em versículos 5 de Romanos 6. Se nós é único Cristo de morto, nós é único ne também. Hoe is dat gebeurd? Dan ga ik even uitleggen. Ik heb iets meegenomen. Halleluja. Aha. Amen. Amém. Amen. We hebben een plant. Of we hebben eigenlijk een boom. Nós temos mata. En laten we even lezen in Romeinen hoofdstuk 11. Nós estamos em Romanos, nós estamos de Romanos, nós estamos no capítulo 11. Romeinen hoofdstuk 11, vers 17. Capítulo 11, versículo 17. Als wij nu enige van de takken afgerukt zijn en u, die een wilde olijfboom bent, in hun plaats bent geënt en mede deel hebt gekregen aan de wortel en de vettigheid van de olijfboom. Agora, a corta algum dia ataque nan dia palo de oleife. Kutaba ta judiu nan i a enter abo taque de oleife chimarrão entre e sobra ataque nan. Assim na bota compartir e água nutritivo de raiz. Amen. De Bijbel zegt hier dat wij afgerukt zijn. Ik heb hier een takje, is afgerukt. Ik heb er verschillende. Dus nós agora cortar. Me corta paritaki. Amen. Deze is afgerukt, afgesneden Essa que agora cortar van die oude boom. voor de e palo bieu. De boom waar we eerst aan vast zaten. E palo que nós estava marrana de antes. Amen. Die boom die leidde tot niets. E palo e kuntaba ta iba na nada. Amen. Ik was verbonden aan de wereld. Mi taba ta marrana no U mundo. was verbonden aan de Botaba ta wereld. conectar na U mundo. was verbonden en het leidde tot niets. Botaba ta conectar e botaba ta bibabu na nada. U was vruchteloos. Botaba ta sem fruta. U leefde wel. Botaba ta biba. Ja, het is wel groen, Eta verde, eta verde. maar het leidt tot niets. Pero ta iba na nada. Ik weet niet, ik heb een paar vruchten. Ik heb nu zo'n limoenboompje in de tuin staan. Mi tem palila munchi na casa. En als je die limoenen eraan ziet zitten, word je blij. E mi rele yende la munchi, mi ta sina contento. Hé, ze komen. Tanta cresce. Als die vrucht geeft, als ik ze afsnij en lekker een juice maak. Obo la kita la munchi nang itra juice. Hé, die boom die staat daar niet gewoon om boom te zijn, maar die staat daar lekker om mij E não limoenen tá te para geven. despetar para inana, tá palo. E tá trece iba fruta. En de Bijbel zegt hier in vers 17. Em versículo 17, a Bíblia diz aqui não. U bent geënt, mede deel hebt gekregen aan de wortel en de vettigheid. Als de Bijbel over vettigheid spreekt, dan spreekt het over zegen.
Ora Bijbel te papi over die algo verte te papi over die bendición. En in dit hoofdstuk spreekt het over hoe delen van Israël zijn afgesneden van de Israëlieten. E de capítulo aqui te papi over die kong Israelita ng awardo korta. Maar dat wij die eigenlijk niet tot Gods volk behoren, wij zijn de heidenen, Pero conosco nota pertenece na pueblo deel hebben mogen krijgen nós por tim parte também de aan die zegen die bendición. van de aartsvaderen van Abraham. Die tata de Abraham. En daarom mogen wij ook zingen, Abraham's E blessings dapat on say mine. nós por canta bendición de Abraham dat pertenece a nós. Amen. De zegen die op Abraham rust, rust op u. E bendición que taba tariba Abraham tariba bo. De voorziening die op Abraham rust, rust op u. E provision que taba tariba Abraham tariba bo. Halleluja. En Abraham was voorspoedig, amen. E Abraham taba ta próspero. Maar we moeten geënt worden. E nós me se worden die enter. Nou, wat betekent enten? Que significa? Met enten snij je een tak af. Ora wat de end dus wat de korta taki. En de boom, E ora e palo die wordt ook beschadigd. e tambe botin korta den je. Die moet opengemaakt worden. E me se worden abrir. En dan wordt de ent daarin geplaatst. Como se corte abrir e para você não pôr e taki na je. En weet u waar ik aan moest denken toen ik dit zat voor te bereiden? Me estava a preparar, você sabe aqui como me será pensa? Jesaja Me 53. acorda riba Isaías 53. Voor onze ongerechtigheden. He was bruised. Ja, hij was gewond. Ela wordt herida Voor onze ongerechtigheden. para nós transgressionan. Amen, zo mooi hè? Assim é bonita. Het woord van God. É palavra de Deus. En nu deze tak geënt is, E agora que o ataque agora de enter, gaat hij verbonden worden met God. ela wordt conectar. Hij gaat werkelijk verbonden worden met die stam. Ela wordt conectar com o palo. De sappen die vanaf de wortel, wat zei het woord? Que palavra te bisa aqui não? Even kijken. Vanaf de wortel komen de sappen. Forte raiz é água nutritivo. Vanuit de wortel, helemaal vanaf God. Forte Deus, forte wortel. Hij wil dat u helemaal met hem vergroeit. É que para crescer junto com ele. Wat zei het in Romeinen 6? Que eu estou parado de Romanos Nu wij 6. met hem één tak Agora zijn que nós geworden. está junto com ele, nós está uno. Ha. Dat betekent wat in hem is in Esse u. significa local que está dentro de mim. De gedachten die hij heeft, kan hij aan u laten zien. É pensamento não que eu tinha para mostrar. Zijn geest wil tot u spreken. Seu espírito que papi cubo. De Heilige Geest die in u is degene die u verbindt met uw Espírito hemelse Santo de boa, Vader. esse te sungu está conectado com ele. Hij zei tegen de vrouw bij de wel, hij zegt, als je van mij drinken, zul je nooit meer dorsten. Ele disse assim, bebe de mim nunca mais lobo de sed. Amen, de juices É água. van die stam, É água voor de sal e voor die stam. die stromen niet door een plant of door een boom waar u naar u mag kijken. E não está de stroom door palo como para wak. Halleluja. Maar ze stromen door u. Pero sei, está pas door dibo. Wat zei het in Psalm 1? Que ele disse em Salmo 1, U zult zijn lobo tá als een boom maneira palo. geplant aan Está waterstromen. plantando na água, bibo. Was u geplant aan waterstromen? Botava tá plantando na água, bibo? Nee, Não. ik was niet geplant aan A mim não waterstromen. estava tá plantando na água, bibo. Maar ik ben afgehaakt Pero o awardo cortar. van die boom in die dorre plaats. O awardo cortar e palo que estava tá de terra seco. En hij heeft die tak, dat twijgje genomen. En aan die boom des levens Ela kue etaki ai e entre na e palo de vida. verbonden. O awardo conectar. Amen. Amen. Halleluja. Ik had nog even opgeschreven de redenen dat je een plant gaat enten. Mas que motivo não de conglo onde enter mata. Yes. Een boom wordt geënt om de groei te versnellen.
Palo tá worden die end, é para crescer mais lie. Amen. God wil dat u groeit. Deus quer para crescer. Is zo mooi, hè? Wat een mens maakt, Assim é bonito, qual com rende, humano. dat valt traha, altijd weer uit elkaar. sei na sempre tá cai back de outro depois de tempo. U kunt een huis bouwen Para construir casa, en u wacht 5 of 10 jaar. bota guarda 5 dias anos. Bomen groeien dwars door het huis Tudo heen. caminha mata lo cresce, palo na Geen lo steen cresce. blijft uiteindelijk op elkaar staan. Nada lo queda para riba outro. Want het is een werk van Passou mensenhanden. tá trabalho com mang de rende a construir. Maar God, die de natuur geschapen Pero heeft, Deus que a crea tur costa de natureza, alles beweegt. tur costa move. Rotsblokken rollen om. Pedra nanta rol, Amen. Bomen die groeien. mata palo nanta cresce. Allerlei dingen. Dieren bewegen, planten Bestia zich nanta voort. move, nanta produzir. Amen. Wat God maakt, Lo qual que Deus dat traha, groeit, dat beweegt, dat esse gaat da door. cresce, esse da vida, eta sigi. Maar wat mensen maken, Pero lo qual que rende, mang de rende traha. dat valt uiteen. Esse nanta cai de outro depois de God wil tempo. dat u groeit. Deus quer para crescer. Bomen worden geënt of takken worden geënt voor vermenigvuldiging. A mata nanta word die enter para multiplicar. God wil dat u vermenigvuldigt. Deus quer para U multiplicar. zult zijn als een boom geplant aan Lo botar waterstromen maneira palo plantar na água die zijn vrucht e geeft. culo bocarga fruta. Amen. We enten bomen om ze weerstand te geven tegen ziektes. Halleluja. Mata nanta word die enter para por resistir maleza não. Amen. God is uw beschermer. Deus está protegado. De Bijbel zegt, als er iemand ziek is, laat hem tot de oudste Deve dizer gaan. assim, tem ende malo, lá que vai ser que anciano não. En laten ze hem met olie E salven. lá que não unginan com zeta. Amen. We mogen met al onze zwakheden, al onze moeilijkheden, alle dingen mogen Nós bij hem vai komen. nós vai ser cerca de Deus, que tu nos problema não. En we mogen geloven voor E genezing. nós por querer passar nação. Halleluja. Weet je wel dat we gaan naar Johannes 15. Lá nos bandem Juan 15. Ontvangt u iets? Você está recebendo algo? Amen. Halleluja. Johannes 15, vers 16. Halleluja. Niet gij hebt mij, maar ik heb u uitverkoren. Andere vertaling staat het, ik heb u aangewezen, of uitgekozen. Niet gij hebt mij maar uitverkoren, maar ik heb u uitverkoren. En ik heb u ertoe bestemd dat gij zoudt heen gaan en vrucht dragen en dat uw vrucht zou blijven, opdat uw Vader u, opdat wat u ook met van de Vader vraagt in mijn naam, hij u dat geeft. Amen. Nota boso ascorremi, mata ami ascorre boso. E ma apunta boso pa bai e carga hopi fruta. Fruta kuta queda. Lo que boso pide tata de mi number eta duna boso. In de NBG-vertaling staat niet, gij hebt mij uitgekozen, maar ik heb u uitgekozen. Den outra tradução da Bíblia dus nota abo ascorremi, pero ami ascorrebo. God keek naar die takjes en hij zei, hey, dit is een goeie. Deus wa que tá aqui deve ser esse um bom. Die knip ik af. E ela corta esse. En die breng ik naar mijn boom. E da tresele na En die ga ik met mij verbinden. E mi tabai conecte com. Halleluja. U was in de wereld. Botava tá de mundo. Ik was in de wereld. Ami tava tá de En we mundo. wisten niet. We hadden geen godsbesef. E nós não tava tá consciente de Deus. Ik was bevriend met 2 broeders. Ami tava tá tinha amistade com dois irmãos. Maar mijn kamergenoot was ook met hen bevriend. Pero sungo mi ta compartir mi kamer com ele de studio também tava tá nang amigo. Ik heb het woord aangenomen, hij heeft het Ami afgewezen. acceptar a palavra e outro não. God zegt, ik heb je uitgekozen. Deus também sa ami escorrebo. Halleluja. Amen. Het is een voorrecht om een kind van God te Tá mogen privilégio para zijn. botar judo de Deus. En God wil u gebruiken. E Deus quer usá-lo.
om net zoals hij u heeft uitgekozen ook Pa di anderen uit mesma te kiezen. maneira, ela escolhe abo, ela escolhe outro. En voor ze te gaan bidden. Pa bo ora pa En outro. voor ze te gaan E strijden. pa bo lucha pa nang. En voor ze in de bres te gaan Pa bo staan. para en brecha pa nang. Halleluja. Halleluja. De Bijbel zegt, opdat je mag heen gaan en vrucht dragen. Hij wil bisa pa bo po bai e carga fruta. Halleluja. Dat de wereld mogen zien E a mundo lo po mira. dat u een kind van O God bent. botão e o de Deus. Halleluja. Tot hoe laat heb ik? Eventjes, hè? Halleluja. Opdat de wereld mogen zien Vai mundo mira. dat hij leeft. Ku eta biba, eta bibu. Gaat u met me mee naar Johannes 17. Nós estamos no capítulo 17 de Juan. Halleluja. Dit is zo, ik vind het zo'n mooi stuk. Então essa aqui bonito, parte opi bonita. 13 tot en met 21. Ga niet alles lezen. Daarbij over die versículo 13 a 21, pero nós não também ler completo. Ik lees even, laat me even zien hoor. Ja, vanaf vers 16. Zij zijn niet van de wereld, zoals ik niet van de wereld ben. Heilig hen door uw waarheid. Uw woord is de waarheid. Amen. Laat Gods woord u heiligen en reinigen. Zoals u mij in de wereld gezonden hebt, heb ik ook hun in de wereld gezonden. En ik heilig mijzelf voor hen, opdat ook zij geheiligd zijn in de waarheid. En ik bid niet alleen voor deze, maar ook voor hen die door hun woord in mij geloven. Opdat zij alle één zullen zijn, zoals u, Vader, in mij en ik in u. Dat ook zij in ons één zijn, opdat de wereld zal geloven dat u mij gezonden hebt. Ja, het laatste vers is goed. Ja, nee, lees maar 16. Welke vanaf? 16 tot en met 21. 21. Juan nos lê 17, 16 e 21. Mas cosco a mim não te pertencem ao mundo, nem tampouco não te pertencem. Consagrar não para meio de verdade, boa palavra da verdade. Maneira boa a mandar-me do mundo, assim me te manda não também do mundo. Para não me te consagrar-me mesmo. E não também te consagrar para meio de verdade. Me nota reza solamente para estar aqui, mas também para estar que para meio de uma palavra lo quer de mim. Tata, mas não porta maneira abo ta de mim e a mim ta de bo. Para se não porta de nós, para mundo querer que abo amandami. Halleluja. Dit is het verlangen. Essa aqui é desejo. God zegt, ik wil helemaal één met jou zijn. Deus sabe que está que está completamente no cubo. Een end, als hij vers is, kan je hem uit elkaar halen. Ora mata woorden die end, está recém assim, ainda vou losse for de outro. Maar naarmate die plant gaat groeien, Pero ora mata palo começa a crescer, worden ze helemaal één. nanta bira uno. En hij wordt gevoed E está a nutrição door de stam. door die palo. Het oude is voorbij. E costa bio di passado, di antes a passa. Maar hij leeft. En hij leeft krachtig Pero está viva com poder. door die nieuwe stam Door die stam nobo, waar hij op gezet is. ku ela wordo di end na je. Iemand die helemaal verbonden is met God, Gente que está conectado com Deus, die is niet meer dezelfde. e não está mesmo coisa. De Bijbel zegt, gij geheel A Bíblia anders. diz algo completamente diferente. Gij hebt Christus leren kennen. Vou conhecer Cristo. Amen. Als je kind van God bent, mag je anders zijn. Se botar filho de Deus, bom macht está diferente. En laat de mensen maar denken wat ze E willen. lá que não pensa lo qual que não quer. Laat ze maar over je praten wat Lá ze que não willen. papia de lo qual que não Als ze quer. over je praten, dank de Heer. Se não papia Halleluja. riba bo, agradece Hey, Heer, ze Deus. praten over Oh, mij. não tá papia riba mim. Amen. Beter dat ze Amen. over u praten dan dat ze niet over u Miok na praten. papia riba bo, que não papia de bo mes. Hé, wat gaat hij nou weer doen? Oh, que tá baia seu. Oh, kijk hem daar gaan. Oh, wakei. Maar weet, die mensen kijken naar u. Saco ene não tá wakbo. En u getuigt
E bota Oh, God is goed. e bota bisa Dios tá bom. Oh, hij doet dit of hij doet dat. Dan tá bisa oh eta se saque of eta se saia. Oh, hij gaat niet met ons mee naar de snack. Ah, então vai snack conosco. Nee, hij gaat niet mee met ons dit en dat doen. Não, então vai se saque of saia conosco. Halleluja. Maar God is aan uw kant. Pero Dios tá de bom na En laat die banda. mensen maar kijken. E laga na wak numa. En laat ze Gods werk in u laten zien. Laga na wak e trabalho de Want Dios er de bobida. zal een dag komen. E dia lo llega. De Bijbel zegt, Bijbel tá bisa. ik zal voor u een dis maken. Dat betekent een maaltijd, een Me tafel, tá heerlijke preparar tafel uma dekken. mesa pabo. Ten overstaande van degene die Nem u vista de haten. bo inimigo não. Halleluja. Aleluia. Amen. Amen. Hey, misschien is er een moment geweest in uw leven dat ze mensen, nou gaan we zien wat er van hem Quizás terecht estava komt. um momento de uma vida e não pensa, não se lo para, mira, o aqui te para DJ. Maar God is een God die zegen brengt. Pero Dios te sungo ta bendicionar. Die twee broeders die mij tot de Heer E leidden, dos romanos com ai bamis na Cristo, de vader was failliet gegaan. de tata vai faillit. En mensen keken naar hun, oh, hoe ga je nou? Ha, E ende nanga wak na bisa. met je 5 kinderen Bos nang ko, bos 5 yunang. uit huis gezet. Bos sa perde, bos sa kas. En ze kochten het brood bij de bakker, E não tava ta comprar pão na panaderia. wat ze dan paardenbrood noemen. E pão eigenlijk o não ta do na bestia nang. Het is het brood wat de bakker niet meer wil verkopen. De pão ko e pan na panadeiro não ta vende. En voor een gulden of 50 cent E tempo para florinho kan je 50 dat cent. kopen Dan pora comprar om aan je paarden te geven. para do na bestia nang, na En op een cabai dag nang. zei de bakker tegen de moeder, zei, oh, jullie hebben wel veel paarden E thuis. dia panadeiro bisetata e mama boso tinha hopi cabai. Ze aten het brood wat eigenlijk niet meer voor de mensen is. Não tava ta comer pão, não tava ta bai me guardo vender para gente. En ze gingen door een moeilijke tijd. Não abai de tempo difícil. En God riep die vader om zendeling te E worden. Dios a chama e tata para missioneiro. En het leek nergens op te gaan. E não tava ta mira, ta bai nunca bai ni Maar bem. God maakte een weg Pero Dios abre waar er caminho. geen weg leek te zijn. Ku caminho não tava ta mostra ku tin caminho. En vandaag E awe, zijn allen kinderen in de Heer. turna yuna ka sita den caminho de Dios. De 2 zoons E dos yu ambernang begonnen een bedrijfje. na começar com na mes negócio. En de ene zei na een aantal jaar, weet je wat? Ik voel dat God mij roept. Ik wil voorganger. E di nanga pisa depois um pari ai Dios te mami e me te pira pastor. Hij heeft een mooie gemeente in Roemenië. E tem igreja bonita na România. Hij geeft iedere dag 150 mensen te eten. Tur dia e te duna 150 ene di come. De andere broer ging door met het bedrijf. E outro vai conseguir com seu negócio. Hij is een groot bedrijf geworden. E negócio grande. En met het bedrijf kan hij voorzien voor zijn E com o vader negócio vou prover para sua tata als zendeling. como missioneiro. Hij kan zijn broer E vou helpen. ajudar seu irmão. En God heeft hen rijkelijk E gezegend. Deus abençoe ricamente. En al die mensen die zeiden, wat gaat er van jullie nog E a tua terechtkomen? rende não para mira bisa kita para Al di die nang. mensen die naar hun keken, oh jullie eten het paardenbrood. Tu rende não kutaba ta saco não ta come e pão kutaba ta destina pe cabai nang. Die zagen niet dat ze verbonden waren Não tava ta saco não ta conectar. met de Heer. Ku não tava ta conectar com o Die hem Senhor. machtig wilde gebruiken. Ku que era usa nang. Amen. Amen. God wil u gebruiken. Deus que usava. Het gaat niet om wat de mensen zeggen. Não ta pai pelo qual rende não ta U bisa. bent verbonden Ah, bota met de conectar. boom des levens. Ku e Amen. palo de Met vida, de amen. God die leven geeft. É suco ta duna vida. De God die leven geeft. Deus que ta duna vida. En hij laat zijn heilige geest door u gaan. E ta laga seu Espírito Santo do dibo. Hij heeft u gevuld. E ta yenabo. Hij heeft u verbonden met hem. Ela conectava com ne. En Jezus zegt in Johannes E 17. den Johannes den kwang de chete Heer, essa bisa. Zoals ik in u ben en u in mij. De maneira que amita den bo e abo den mi. Zo wil ik dat zij ook zullen zijn. De mesma maneira me que panan tambe En ta. dat wij alle één E zijn. com nos turlo ta uno. Opdat de wereld zal zien. Para mundo lo mira. Amen. Amen. Opdat de wereld zal zien. Para mundo lo por mira. Er is een liefde die de wereld niet heeft. Tem amor que o mundo não tem. Er is een kracht die de wereld niet heeft. Tem poder que o mundo não tem. Er is kennis die de wereld niet heeft. Tem conhecimento que o mundo não tem.
Soms weten we niet hoe we het moeten beschrijven. Timbian mo no sa kung pa describir. Maar als je je handen uitstrekt Pero ora bohal sa bomang. en tot hem bidt I ora. en zegt, Heer, hier ben ik. Bisa Senhora tame aqui. Doet u het maar in mij. Abo asiedor di mi. Doet u het maar. Abo asiele. Ik weet het niet meer. Ami no samas. Het maakt niet uit hoe lang je christen No te bent. importa kung largo mo tong Christian. Op het moment dat je zegt, Heer, ik heb het zo in mijn eigen kracht willen geprobeerd. No momento que mo bisa, Senhor, minha purba sina tanto riba mi mes força. Hier ben ik. Atame aqui. Doet u het maar in mij. Asiele dor di mi. Want voor mijn ongerechtigheid So bent u pa mi verwond. injusticia En aan het kruis bo abay ne cruz. heeft u de hoogste prijs Bo betaald. ibo apaga e prijs di mas alto. U bent het Abo. die mijn leven geeft. Abo te sunko do U nami bent vida. het die mijn kracht geeft. Abo te sunko te do nami força. Amen. Wat voor mensen onmogelijk Lo is, qual kuta impossível pa ende. dat is wat mogelijk is bij God. Receita possível para Deus. Amen. Laten we een moment opstaan. Laga nos lanta para. Laten we een moment opstaan. Laga nos lanta para um momento. Halleluja. Heer, u kent ieder hart. Senhor, vou conhecer cada coração. U kent ieder hart. Vou conhecer cada coração. U raakt in ieder aan. Vou te tocar cada U kent iedere situatie. Vou conhecer cada situação. En Heer, dank u wel, Heer. E Senhor, me agradecido. Dat wij mogen weten, Heer. Dank je, Senhor, conosco por sa. Dat wij één mogen zijn met u. Conosco porta no cubo. U in ons. Abo de nós. Dank u voor Jezus. Dank je, Pai Jesus. Die de hoogste prijs betaald Ku heeft. apaga e prijs di mas alto. Uw enige geboren zoon. Bo único you. Dat wij door zijn opstanding Pasina nós. en het offer wat hij gebracht Door heeft. que la lanta por di morte e ofrenda quella 13. En zijn opstanding uit de dood. Que la lanta for di morto. Met hem mogen leven. Conosco por viva com ele. Dank u voor uw geest. Dank je por espírito. Die in ieder bekrachtigt en vult. Com da llena cada e poderá. En dat wij een verschil mogen E maken. conosco por hacer diferença. In het levens van de mensen om ons heen. De vida de persona na rondo de nós. Dank u wel dat u iedere mond wil gebruiken. Dank je, Senhor, que você usa cada de nós boca não. Wanneer zij bidden. E ora não ora. Wanneer ze uw woord E ora spreken. não apia a palavra. De Heer heeft een autoriteit gegeven. Que você dá na autoridade. Om op slangen en E schorpioenen te para trapa, treden. riba slang e escorpião. Dank u voor iedere voet. Dank je para cada pia. Die in de mensen brengen zal waar u ze wil hebben. Kulo iba ng kaminda boke Dank u pananta. voor iedere hand. Dank je para cada di namang na. Die ze op de zieken zullen Kulo leggen. no pone riba enfermo na. En genezing mogen zien. Inalo mira sanación. Dank u wel, Heer. Dank je, Senhor. Voor alles wat u wil doen. Por tudo qual que você faz. Dat u in ieder wil gebruiken. O aba que usa cada de Tot nós. eer en glorie van uw Para naam. honor e glória de bom nome. En dat uw naam verhoogd mag E que o worden. bom nome lo guardo alçar. Dank u wel, Heer. Dank je, Senhor. Heer, dat u dromen geeft. O aba te duna sonho nang. Dank u dat u visioenen Que você te geeft. duna visão. Dank u wel, Heer. Dank je, Senhor. Voor iedere broeder en zuster. Para cada de rumam e rumam amber na aqui na. Dank u voor de gedachten en de plannen die u Dank over je hen para o heeft. pensamento que você tem de na. Halleluja. Aleluia. Satan, jouw macht is verbroken. Satanás bo poder awardo quebrar. Elke twijfelzaaiende geest Cada dúvida que você sembra de espírito. is verbroken. Awardo quebrar. Jezus heeft de overwinning gegeven. Jesus aduna vitória. Elk woord van ongeloof wat over uw leven is Cada uitgesproken, palavra de incredulidade de boa vida. is verbroken. Awardo quebrar.
Elke situatie die van generatie Cada situação que passa de geração para geração is gegaan in uw familie, is verbroken. é o quebrar em nome de Jesus. In de naam van Jezus. Em nome de Jesus. Het oude is voorbij gegaan. E costa de antes a passa. Het nieuwe is gekomen. E o novo a chega. In Jezus' De naam. nome de Jesus. In Jezus' De naam. nome de Jesus. In Jezus' De naam. nome de Jesus. Als u dat gelooft, geef hem een klap Se op. você quer dizer, Amen. Amen. In Amém. hem bent u meer dan overwinnaar. Você está mais que vitorioso. Aleluia. Halleluja. Dank u, Pastor Clemens, dat de God jullie zal blijven gebruiken voor zijn eer en glorie. Amen. Dank u voor het woord. Halleluja. Dank u, Señor. Qué tremendo mensaje que nos me se può comprender. Que ora nós de enter den e curva de Cristo. Da cos nos me se può assim. Seguir crescer e funcionar de e curva de Cristo. Aleluia. Conosco carga fruta, por momento, para sobre Deus que, para nos engrandecer e curva de Cristo Jesus, para sua maneira, sua palavra me avisa, para sobre si mim, vos não pode fazer nada. Ora nos põe Cristo central e te ajuda nos por momento. De maneira, pastor, a começar que promete, Salmo 1, el momento que ela começa a papia, para o momento que a venir na minha cabeça, ora, pastor, tem por rezar Salmo 1, que ora me converti. E ela avisa também, e de outra maneira, Paulo plantar canto de corrido de água, que de uma fruta no seu tempo, e su blachi não nota machica. Esse aí nós me se pode compreender. E blachi aqui não pode machificar, pero ora nós lega Cristo funciona de nos culpa, nós também com nós lo pode carga fruta. Aleluia. Danke, Senhor. Nós também para nos ofrenda, me que pede usher ng panambini dilanti, que nos provide para ofrenda. Aleluia. Danke, Senhor. Danke, meu Deus, danke Tata Santo, para o mensagem que nos podemos receber do trono de graça. Danke, Senhor, que agora que nós também ofrenda, no momento em que, meu bom Deus, nós trazemos ofrenda diante do trono de graça, oh meu bom Deus, bendicionar cada que tem e se que não tem, abolo prove para cada para não tem, oh meu bom Deus, e nós está bendicionar a coleta aqui, de precioso nome de Cristo Jesus. Amém e amém. Danke, Senhor. Que dushita a verdade, ora nossa cresce. E sempre tem algo como te avisa. Nós porta de culpa de Cristo, pero nós necessitamos funcionar. Nós não porta maneira blachi, que está seca, pero nós necessitamos maneira blachi na Bibo. Aleluia. Tem gente que se aya esse man aqui, de matrimônio, ou se aya de Niuende no Asia esse man aqui, ni awe tampouco. Bom para bem, isso não quase aya toch. Aleluia. Abo na casa também, sabe que o Senhor que para crescer e que para funcionar de culpa de Cristo. Aleluia. Esse maqui nós vai para nos anunciar que nós temos oração normal de luna. Chamar o pastor lo takinang para ir na iles de Bible. Isso não que por bini, laga nos bini e nós por crescer também de curva de Cristo por meio de tour e estudo na de Bible que nós está recebendo. Aleluia. Danke, Senhor. Também nós me se passar que ora que nós vim na igreja
sabe que Deus está tocando nosso coração. Tiene que o coração a bordo abrir a noite e não a receber de nosso bom Deus. Aleluia. Danke, Senhor. Aqui rato, ora nos acaba, nós por by fellowship, rato por fora. E eu pedi a nós, nesse por fellowship, que mensagem que anifica para nós cada um. Tu mensagem que o Senhor está dando nós algo para nós vai para sobre nós. Abini para nós receber. Quem a receber a noite? Aleluia. Danke, meu bom Deus. Danke, Senhor. Danke, Tata Santo, que você pode ser a noite. Nós pedimos na polanta para que nós vai ser rato e oração que Deus a dado nós cada um está. E nós agradecemos para a noite. Aleluia. Danke, meu bom Deus. Danke, Tata Santo, por uma noite tremenda, meu bom Deus. Danke, Tata Santo, por a palavra que vem para tocar nos cada um coração, meu bom Deus. Danke, Tata Santo, que cada gente que vem aqui, los saliente, meu bom Deus, que não pode funcionar de corpo de Cristo. Danke, Tata Santo, que no momento nós sabemos que está fe outro, que bendicionar mi romanang, de precioso nome de Cristo Jesus, de nome de Tata, de Ju e de Espírito Santo. Amém e amém. Aplauso para o Senhor. Danke, Senhor. Bom hora de casa, na caminho para a casa. Amém? Boa noite.